Het aankomend weekend is het Antwerp Fashion Weekend. Weekend van de klant, maar ook koopzondag. Een echt shoppingweekend dus. Nu, voor wat meer inspiratie heb ik afgesproken met een echte shoppingqueen. Hey Jill, hallo. Hey. Heel leuk. Alles goed? Je bent als schoenen aan het zien. Ja, like always. Kei tof. Zeg Jill, jij was nog winnaar van het tv-programma Shopping Queens. Ja, dat klopt. En echt een shopping queen dus. Nu, shop jij veel in Antwerpen? Ik shop heel veel in Antwerpen. Ik woon zelf ook in Antwerpen. Ik shop een beetje overal in België, maar Antwerpen is toch wel mijn nummer 1 stad. Dit weekend zijn het dan ook de Fashion Days. Wat houdt dat juist in? De Fashion Days, ja, ik kijk er altijd naar uit. Superleuk. Het is een beetje zoals de dag van de klant. Je krijgt als klant altijd iets leuks in de winkel. Dus dat is altijd leuk en leuke muziek erbij. Het is een beetje een feestje. Oké, ja. Super. Kom, we gaan wel winkels bezoeken. Ja. Dat is flashy. Dat is flashy. Dat is wel tof. Zo prachtig. I love it. Jij hebt waarschijnlijk een paar favoriete winkels in Antwerpen. Dat klopt. Welke zijn die? Mijn nummer 1 is Pinko. Zoals je ziet, ben ik helemaal gekleed in Pinko. Dan heb je Essentieel, vind ik ook enorm leuk. Heel kleurrijk. En dan heb ik ook nog een heel leuk boutique op Hopland gevonden. Eigenlijk weinig mensen kennen dat. Peps Fashion. Superleuk, bohemian stijl. Wat Ibiza, ook volledig mijn stijl. En heel betaalbaar, dus dat is ook wel heel tof. Oh my god. I want. Wat doen jullie eigenlijk juist voor de Fashion Days? Sowieso doen wij heel het jaar door van alles in Issy-Paris. Maar met het Fashion Weekend geven wij een kleine attentie aan onze klanten. Ah, oké, maar dan komen we zeker terug, hè? Toch, Jill? Sowieso. Wat is your person? Wat is your skin? Stop acting. Alsjeblieft. Dankjewel, hè. Tot ziens. Dit weekend zijn de winkels 2 dagen open, dus ga zeker eens naar antwerpfashionweekend.com voor alle acties. En ondertussen genieten wij van een welverdiende tractatie. Cheers, Jill. Cheers. Merci, hè.